Zerschossen. Wenn ein Mensch sucht, der zerschossen und zerbrochen, das meint das. Das meint das. Was da lag er auf der Teil ist punktgleich. Man hackt keimlische mitten. Kijk wie pinklich so rumgelegt. Spalt. Schießt er weg, der Hammer. Es hat Tollmut. Het is de trouble was trein. Geschossen redelijk. We draait alle. De chains zijn er niet goed. De chains zijn er niet goed. Gaat je albums eruit gekomen, man. We hebben geflipt hem teig. Ik denk die clips in de mats op de poenam. Zwarte matsen. Okay, we need control. Dit is cool. Dat is van de chef. Dat is even de chef. Wow. Als er de goepel is in en de goepel is oven. Dat gaat ons getouched, de pallet. Is met dat bij mazzel. Technologie. Zo'n tranken gebleven steken. Ja, dan kan het zo laufen, Pfeimig, bis der Carrot gas. Mijn Shaloni, dat begint net te ruhig op mijn job. Happy to be alive. Jij lacht, jij gewisse kind. Deze is Abisel.